Wel, hallo. Vandaag is april de 15e, had deze laatste paneel zeer fijn gesniet. Zeer not snijden, stuk 3-4 saal. We zijn zeer vrouw dankbaar dafür. Vandaag gaan, dat we vandaag Bernbed eten werden. Vandaag werden we merken wat ik naam English muffins. Dat worden Englische tweeboakgjes zijn, dat zijn een beetje een platte. Die kan hem stootgeven. En die doen ze s'morgens dan een beetje toaster nemen, een beetje rösten en dan een beetje peanuts butter oder Sapseln abschmieren, jam. Oder eins eten, dat plus je zo toum, ja, ik doe een lunchje van, een sandwich, dan met eiertwäschen en zo wieder, dat krijg je bij McDonald's, dat beetje juk. Maar we gaan, ik wil je van helemaal zelfs merken. En die tweeboakgjes wil ik altijd nog brokken zum klapsen nemen. En er staat die kofte tweeboakgjes, kijken wo ze klapsen dan doen, van der wil ik die zo'n Panecillas Inglesas merken. En die wil ik dan brokken zum klapsen nemen. Ik wil nu dan nog klapsvlees arrieren en dan wil we die opbakken en dan wil we die tweeboakgjes brokken zum klapsen nemen. Zo, ik leer wat zeer schijn smaakt. Zo, nu ik wijzen wat we alles te brokken. Dankzij. Okay, da wil ik je wijzen wat we hier alles te brokken. Hier hebben we 2 kuffel mehl. Hier hebben we 1,5 teeläppel häve, yeast. Zo'n hier wat de boos gewoon deed, instant. En hier hebben we 3 kuffel woamet, wuta. Dan hier hebben we 2 teeläppel schmolt oder schmolt. En hier hebben we 1 teeläppel zout. Dat is alles wat we willen brokken om deze English muffins merken. Oké, het eerste wat we willen doen, dan nemen we wat een viertel kuffel wuta. Dan we dat hier een beetje neerjijken. Dan doen we de häve hier neer. Dan doen we dat hier best gedreven hier. En dan nemen we vanuit hier een viertel kuffel mehl. Dan we dat hier ook neer. En dan dat hier door een beetje zeer aan het smaten af. En dan laten we dat een stuk 10-15 minuten zijn, dan is dat wat afhangt te schuimen. En want dat schuimt, dan weten we dat. Moet je dan een paar goed aan meer. Ja. Hier is bloos nu dat warme water, met mehl en de häve bij. Dan nu we dat praktisch start. Dan we dat hier een stuk 10-15 minuten zetten, dan weten we dat als de häve wordt schaffen naar de nek. Oké, dan wil we den deeg merken. We gaan het nu laten van ongeveer 10 minuten zetten. We laten dat van een beetje aan blozig te worden, zodat we weten dat de häve die schaft. Waar we ons schmolt zien nemen. 2 teeläppel. En dan ons zout hier nemen. En dan werden we afhangen. Waar we hier nog een beetje wuta bij niet te schrijven veel. En dan werden we afhangen deeg te merken. En dan werden we zachtjes afhangen dit mehl erin. Niet al op eenmaal, bis we afhangen te rieren. En zacht op eenmaal, wat we het mehl er alle neer gaan. Wat we een zeer fijne bakkerje deeg gaan. Ik wil je wijzen, wanneer we iets wat door zijn. Bij ons moeten we vielleicht een beetje meer wuta bij. Niet te schrijven veel, bis we een beetje op eenmaal. En dan wordt een beetje mehl en dan dat tegenrieren. Wil je wijzen wat is vorig is. Oké, nu kijk dan, nu hebben we de eieren. Zeer bakken deeg, dat wil je luisteren. Ik moet je het afscheren, want je het niet wel in de hinger spelen. Zeer bakkerig. Nu hebben we den eier spreiden. En dan hebben we den groen laten voor een stuk. 2 stunden, dat het zich verdoppeld heeft, wo we met een worm naar zaten. Ja, krijgt ze start. En dan 2 stunden, daar willen we afhangen muffins te merken. Oké, nu kijk je maar, nu heeft het de deeg 2 stunden gegaan. Heeft hij zich zo meer verdoppeld. Nou willen we dat hier zo een klein beetje mehlig merken. En hier zo ook, en een paar een beetje. Dat zal actually caramel zijn hier, om dat een beetje aanmelen over. We hadden hier van niet caramel, dan doen we ze dit. Nu doen we den, dat is zeer bakker, ja. Deeg als je kan zijn. We den hier uit.
En dan werden we bolletjes maken en dan werden we zo'n tweeboakgjes maken, zo'n Englische tweeboakgjes. Wat je dat wezen. En den werden we nicht schrecklich lang schneiden. Wir wollen die bloesjes door niet ruit schneiden. Ja, groot zoveel dat je met die arbeiden kan. Dat is zeer bakkerig. Maar bloos een klein beetje, bloos genoeg dat je kan met die arbeiden. Hängen alles een beetje met meel, bloos zeer weken deeg. Waar je wel met bakken je deeg speel leer merken dan nu met zo'n stad. Ja, een klein beetje deeg kneden, vielleicht eine Minute. Den wollen wir gleich lang. Bloß so viel, dass wir können mit arbeiten. Ja, kijk mal. Sehr fein. Ho, ho, ho. Da wat we dan doen, dat we bolletjes maken. Dat weet je alle wat dat maakt. Oh, die zit en een half merken. Even door. En dan doen we dat nog eenmaal, zodat het stuk zo sterk jaft. Wordt het alle even reinmerken. Nee, dat is niet even rein, maar we worden dan zo merken dat het alle even rein is. Dan gaan we bolletjes merken. Met deze bakker hier dicht, dat we met arbeiden. Wacht, dat staat er dat. Wil je het anyway wezen? Wacht, kijk maar dat. Dan is het fijn zo van het te bakken, ik heb zo, maar dat dat. Ja, nu hebben we alles van de bolletjes merken en dan wordt het niet uit wezen wat we dan doen. Oké, nu hebben we alle smakke bolletjes gemerkt. En dan doen we hier een klein beetje mehlig merken en dan een klein beetje plaut merken. Dat zal niet runde tweebakjes geven, die zullen een beetje plaut zijn, zoals de English muffins dan immer zijn. Ja. En dan werden we die gewoon loten feine Stunde, een halve Stunde, wat zich zo meer verdoppelt hebben. Ja. En zoals ik zei, die zullen bestreid met gruvet kornmehl, maar we hebben dat niks, dan doen we een beetje met mehl. Nu werden we die unspreiden. Dan die warm daar zetten. Dan zullen die gewoon voor eine Stunde oder eine halbe Stunde, weil die sich so mehr verdoppelt haben. Dankeschön. Nu kijk mal, nu haben die eine Stunde gegaan. Wow, die zijn meest een beetje groot geworden, aber dat wordt schaffen. Dan nemen we butter en doen we dat hier. Wir haben hier so eine klare Butter. Hier eine Gusspan nehmen. Dan werden we dat abhaken en dan werden we die hier bijna een beetje bakken. Ja, nu hebben we die hier aan de bakpan. Dan werden we die hier zo bakken. Dit is ook nog eens aan de bak. Die moet je zeer netjes hier losnemen. Ik ga die al eigen meel, plus dat die niet worden afvallen. Ja, dan doen we een pan in. En die vangen al een beetje bruin te worden. Vangt aan smaak te lopen. Wat die maar een beetje omdraaien. Oh ja, kijk er maar uit. Die vangen aan zeer smaak te lopen. Daar kijk maar, nu hebben we die mensen alle gebakt. Zit zeer smaak. En dan doen we die toedagen dat die een klein beetje nu bakken doen. Laat zij hem merken dat we die ganz goed hebben. Ja, nu kijk maar, nu hebben we die ganz goed. Nu willen we die loten aufteilen, ganz aufteilen en daar willen we die afsnijden. Dat heeft me gelukt. Dankzij. Ja, dit is een die heb ik nu loten aufteilen en dan heb ik daar een beetje peanuts butter, een beetje sapsel gesmeerd. En nu willen we dat maar smaken. Oké, hier hebben we dan nu een English muffin. Fijn warm nog, dezelfde, dat is ganz opgeteld, aber dat kan ik leren. Wow! Dit is brood te frühstück, aber ik brauchte ook zum Klaps. En er steht Klaps tweebakjes.
Und dann wird noch in diesen wurde man abgemerkt. Der hat nicht abgeschnitten. Der hat abgespeckt mit der Kuffel. So, Gott, das schmeckt schön. Mein Vater sieht ich schon mal so, dass mir nicht so falsch starten war. Nö, erst hier nicht. So, Gott, das schmeckt so. Nu wollt ihr noch wissen, was sie da aufwärmen da. Die dürfen nicht aufschneiden, das ist wollen die tweeboakgjes. Dann nehmen die sonst das. Da ihr Rotarm mit der Kuffel nachspecken. Und dann da ihr am Toaster nehmen. Den ein bisschen brün backen. Ja, Rotarm. Dann zieht man dann richtig dieses dort auf. Kijk mal das. Kijk mal da, so. So fein gebacken. Dann kann du in den Bett rösten und dann kann du abschmecken und dann klappt es allein. So ist es ja wel, aber das schmeckt sehr schön. Guck, die brauchen noch auch. Essen mit Arbeit, aber einzige Menschen sagen, wollen nicht essen und gleich, dann werden sie nicht, weil das ist halt zum zweiten Mal. Erstmal haben wir dort nicht geglückt, aber ja, sehr fein.